Ah, Shanti. Dat is mama weer. Kom. Ja, mama. Hup. Van beeld. Goed zo. Ah, lekker ding. Ja. En je hebt nog lekker. Ja, geschreven. Ben je ook een mooi hond? Ja, Shanti. Oh. 2 vrouwtjes op schoot. Is het normaal dat die camera van die hokjes op het scherm heeft? Oké. Oh. Mama. Zet mama. Ah, Shanti. Kom maar liggen. Af. Ga liggen. Kijk hier zitten. Goed Niet zo. waar. Shanti. Kom mee. Dag. Hallo. Dag meisje. Nou, dat weer goed geregeld. Ga je dat weer wassen? Doe maar wassen. Staan we zaterdag gewoon vroeg op. Hè? Ja, ach weet je, en een bezoek kan ook naar ons toe komen. Hè? Ja. En anders dan gaat ze mee, hè. Kom terug. Even. Voorzichtig, voorzichtig. Goed.